Welke zacht zijn en hierin houden? Ja, Zeg dat dat een dan? beetje nog Ja. opgepompt moet worden. Deze is goed. Dan zet ik Only this one is soft. It's a softie. Ik heb mijn gimbal meegenomen en ik heb mijn iPhone 13, dus ik ga je dadelijk zo filmen. Ja, hè. Nou, voor mij is hij het wel gewend, hè, ondertussen. En tot ziens. Might be hard enough now. It should be hard enough. Even hard enough. Ja hoor. Door die spleet ga je... Een lange rechterbak. Dus je komt boven, ga je over die gate. Dan moet je We shall see with the track walk.
Oké, heel en duidelijk. Oké. Hoe gingen jullie? Ja, kan nog geen doen. Ja. Ik heb gemist. Oh, je nog een zebrapaard hier. Ja. Moet je toppakken. He's gonna run. False start. Look Robo, he's gonna run with the quad. I suspect 1 minute lap times. Yeah. I'm not sure about the top. That's pretty 360. quick, I think. Top 360, how do you do it? You throw it? Yeah, What do you do, man? yeah, throw it. Ja, doe maar. We shall see. Yeah. And one. Finish the turn and one. G-force is the turn and one.
I'm not finishing. I'm gonna get hit. I'm sure I'm gonna get hit. I'm hanging there, and there you go. Bang. Bang. I'm not sure actually if I hit something or I got pulled by the rope. I don't remember, to be honest. But I can't overdrive the ride. I can't fly that so. Wow. That was really nice. I got caught in the rope, and I was recording my DVR and was waiting because I thought I'm gonna get hit again there. And yeah, Sir Crashwell hit me, and he also was in the rope. That was great. Very funny. Oh, prachtig. Ja. Ja, heel mooi. Ja. 30 seconds left. 15 seconds left. Hier naartoe? Ja. Dat je het totaaltje ziet en die groep. En eentje van boven. Heel gauw. Heel gauw. Finish the top underway. Finish underway. And it's Wow. Die was gewoon lekker. Hoppa. Applaus voor iedereen voor zichzelf, want ik vond het een geslaagde dag. Het was toppie hier. Volgens mij is de catering goed bevallen. Dat ben ik er morgen. Ik heb ervan genoten, het ging heel erg vlot. Een beetje stroef, maar ja, daar gaan we werken. Dus de heren die in de finale stonden, Bertel, ik mag het woord doen, de prijzen krijg je van de man naast mij. Keeping. Hey! Je hebt 1 punt verdiend, je bent nummer 4. Ja, je bent nummer 4. Geweldig. Dus. Maar toch, voor deze keer ga ik ook nummer 4 en kom niet op het podium. Ik ga niet met lege handen naar huis. Hey! Dan hebben we nog een hele spannende strijd gehad. Even kijken naar hoe het gevlogen is. Dennis. We hebben nummer 3 gewonnen. Dus Hey! Een heel mooi glimmend tasje. We hebben nog 2 mensen over. En zo die nummer 1. Dus Andreas op punten nummer 2.